Reunião de IPCO seguramente está dominando a notícia de cima aqui. E assim também nós temos Hulana também sem dúvida algum tem de participação importante da reunião de IPCO. Está espera que a reunião aqui por riba na desenvolvimento positivo para parte na mirando que cada mestre queda sostener outro. Para Holanda também vários pontos de interesse que discutir hoje dentro de 2 dias de IPCO. Um de suma importância, integridade. We hebben het vanochtend gehad over screening, onder andere. Screening van bewindslieden. Belangrijk onderwerp. Dus houden we elkaar vast binnen het Koninkrijk als het gaat om normen. Als het gaat om wat voor soort bewindslieden, wat voor soort bestuurders we willen hebben. En hebben we ook tegen elkaar gezegd, we willen echt vasthouden aan normen van integriteit, goed bestuur. Omdat de macht die we hebben geleend is door burgers. En we moeten macht altijd dienstbaar maken weer aan diezelfde burgers. Essa aqui está para a maioria dos países no reino é caso. E dessa aqui também está para junto trazer discussão em riba é tema. De discussie was open, was goed. Dus we hebben ook een aantal pijnlijke punten besproken die gewoon lastig zijn. Maar in een hele open sfeer. En we hebben ook tegen elkaar gezegd, we moeten elkaar vasthouden op dit punt. Para lo que se trata é dia nos dilante, está hoop optimista para o resultado. Komende dagen zullen we blijven spreken over alle onderwerpen die ons bezighouden. En iedere keer in een geest. Soms is het lastig, soms is het ingewikkeld. Maar we houden elkaar vast, omdat de geschiedenis ons aan elkaar heeft gegeven. En we laten elkaar niet los, ook niet als het lastig is.